Stadgenoten, vanaf deze feestelijke plek, de mooiste Oranjestraat van Nederland, wil ik vandaag een ode brengen aan de onverbeterlijke optimist. U ziet aan mijn kleren dat ik er ook een ben. Degene die het ondanks alles toch altijd weer ziet zitten. Die als het Nederlands elftal een 2-0 voorsprong tegen Oekraïne in een paar minuten tijd supersullig weggeeft, roept: geen nood, wij hebben Denzel Dumfries. Iemand die dat een jaar geleden had geroepen, was ogenblikkelijk afgevoerd naar een gesloten inrichting. Maar goed, voor de ware optimist is zelfs dat geen probleem. De onverbeterlijke optimist, je wordt soms gek van hem, of haar, of het, ik zeg er maar even non-binair bij. Maar je hebt ze in deze woelige tijden keihard nodig. Hij is als Novak Djokovic, die 2 sets achterstaat. Geen probleem, komt goed. Als een aantal moedige Deense spelers en artsen die zeggen: kom op met die defibrillator, wij laten ons Christian Eriksen niet ontglippen. Want de wonderen zijn de wereld nog niet uit. Weet de onverbeterlijke optimist. Zelfs koning Bibi Netanyahu blijkt in Israël met verenigde krachten te kunnen worden gewipt. Amalia ziet af van haar royale zakgeld. De Nederlandse spoorwegen rijden weer op pre-corona niveau, inclusief pre-corona vertragingen en een nieuwe stem, dat wel. En ook op ons eigen Jongbloedplein is de situatie na een oranje wedstrijd weer vurig als vanouds. Wie had dat ooit gedacht? De onverbeterlijke optimist. Het is een type, maar het type heeft de afgelopen 1,5 jaar een gezicht gekregen. We kennen hem allemaal. Het stijgerende paard van het mondkapjesministerie. De meester prikkenbeen van het kabinet. In april zei ik nog het volgende over hem. Hugo de Jonge, daar gaat het over. Die had ten tijde van de watersnoodramp op een Zeelsdijkje gestaan en met zijn brede lach en zijn grote koeienogen gezegd: maakt u zich geen zorgen, dit hebben we vanmiddag allemaal opgedweild. Hugo de Jonge. Je denkt dat hij in een parallel universum vol wensdromen leeft. Maar ondanks ons gehoom om zijn blijmoedige getoeter en getweet, zijn we in rap tempo bezig ons uit de coronawurggreep te vaccineren. Zal het ons straks gebeuren dat alle utopische Hugo de Jonge planningen gehaald worden? Heeft iedereen zich weer voor niks zitten druk te maken al die maanden in die talkshows? Dit niet geheel verwachte succes van Hugo de Jonge is helaas maar een pleistertje op de etterende wond die zijn partij, het CDA, inmiddels is geworden. Omtzigt eruit. Sponsoren die het partijprogramma zouden dicteren. Wopke, wie ben ik, Hoekstra, die elke dag met verwarder en minder haar voor de camera verschijnt. Zelfs de onverbeterlijkste optimist zal bij het bestuderen van het CDA zijn wenkbrauwen fronsen. Genoeg erover. Er zit in deze column al meer CDA dan er waarschijnlijk in welke toekomstige regering ook zal zitten. Wij keren terug naar het menstype van de onverbeterlijke optimist en vragen ons af: hoe denkt de onverbeterlijke optimist over de toestand in de wereld? Zullen er dankzij de lessen van corona toch dingen veranderen? Gaan de spanningen tussen Oost en West afnemen? Krijgen we het klimaat enigszins onder controle? Gaan de superrijken eindelijk de belasting betalen die ze moeten betalen? Zal Parkpop toch weer op de plek terechtkomen waar het thuis hoort, namelijk het Zuiderpark? Wint Kiki Bertens ooit nog een partij? En vooral, kunnen wij het woekerende marktdenken beheersen, zodat de afstand tussen arm en rijk in de wereld verkleind wordt? Tussen de oranje versierselen vind je in deze straat een bord met een antwoord op die vraag. Daarop staat namelijk te lezen: markt weg. De markt helemaal weg, dat is misschien wat te drastisch, maar minder, minder, minder markt mag ook. Voorlopig huldigen wij de onverbeterlijke optimist in deze passende optimistische omgeving. En mocht het Nederlands elftal straks tegen echt sterke ploegen ten onder gaan, dan is het voor de onverbeterlijke optimist nog lang niet gedaan met de pret. Want die weet dat er binnenkort weer een CDA-congres zit aan te komen. En een CDA-congres, beter vermaak dan dat, bestaat er niet. Dan gaan we pas echt lachen. Hou je haags, geniet van het goede, versoepel je suf en tot snel.